Goed combinatievoetbal hier. Tahiri, hij is bij al het gevaar van RKC betrokken. Dit ziet er serieus uit. Het moet uitgespeeld worden en het wordt ook uitgespeeld. Daar is de voorsprong voor RKC Waalwijk. En hij maakt het ook zelf af, Anas Tahiri. Mooie goal. Zijn eerste eredivisie goal. En RKC toch wel verrassend op voorsprong. Aitor met de vrije trap. Daar was bijna Schenk. En via de kluts gaat hij er bijna in. Ja, zo kun je ook een doelpunt maken. Roemeratu. Aitor, Cantalapiedra. Wat meer vanuit de as. Vuskic. Dikke kans. Tackle van Kwasten. Is op de bal gericht. Maakt het moeilijker voor Vuskic. Bakari, die komt alleen niet aan koppen toe. Kwasten. En een vrije kans hier voor Maatsen. Dat kan zomaar de 2-0 zijn voor RKC. Nu dan Vuskic. Vuskic met Delcroix. En goal! Van Haris Vuskic uit de vrijwel onmogelijke hoek. Het staat 1-1. De paas van Verdonk, niet buitenspel. Vuskic en Heemskerk wordt geklopt in de verre hoek. Espinoza. Gaat aan Zeknini voorbij. Vuskic, wat een goede aanval. En de goal is er niet. Maar kan alsnog. En hier zit hij er wel in. Zeknini scoort voor Twente. De vlag is omhoog bij de assistent scheidsrechter, dus het doelpunt telt niet. Nog maar eens kijken. Dit is allemaal prima. Daar zit hij er al bijna in. Hier zou sprake van buitenspel kunnen zijn. Hier is sprake van buitenspel. En dan kun je zeggen, daar heeft hij later wellicht voordeel. En is dat de reden dat het doelpunt wordt afgekeurd? Het doelpunt van Zeknini. En terecht het doelpunt geannuleerd. Prima paas van Schenk. Espinoza. Vuskic, Espinoza. Twee ploeggenoten voor het doel. Maar een prima ingreep van Heemskerk. Inmiddels is het een leuke wedstrijd tussen Twente en RKC. Voortreffelijk gepakt deze bal door Heemskerk. Eerste actie van Silasso. Spierings. Rienstra. Bilate, die pikt die bal op. Dat is nota bene van Weert en die scoort. Ingo van Weert, de gelegenheidsrechtsback, zet RKC op voorsprong. Soms heb je een beetje geluk nodig om een wedstrijd te winnen, om een doelpunt te maken. Het lukt hem hier. Espinoza, Berggren, Espinoza, Vuskic, 2-2. Weer Vuskic. Toch nog de gelijkmaker voor Twente in de 90ste minuut. Misschien is er nog meer mogelijk. Het gaat door het hart van de defensie. En Vuskic, het mag dan geen spits zijn. Hij vult het voortreffelijk in. Espinoza. Zeknini. Zeknini zelf. Alles vliegt er nu in, hè. 3-2 voor Twente. Eerste doelpunt van het seizoen voor Rafik Zeknini. Meulensteen, Kwasten. Zit er een gelijkmaker in het vat? Nou, zo heb je overzicht. Zo, Kwasten, daar is hij. 3-3. Wat een heerlijke wedstrijd in Enschede. En eerlijk is eerlijk, RKC verdient het ook niet om deze wedstrijd te verliezen. Dus is deze gelijkmaker wel verdiend. Stijn Spierings. En Mulder meldt zich hier. Mulder, de paal. Dat had er ook nog wel bij gekund. Applaus vanaf de tribunes, want het publiek heeft natuurlijk met volle teugen genoten van deze wedstrijd.
Die dan weliswaar geen overwinning oplevert voor FC Twente. Want de wedstrijd eindigt in 3-3. Dat had voor Twente ook een nederlaag kunnen zijn als Mulder de bal hier binnen had geschoten. RKC wint niet. Kwam vaak op voorsprong. Maar met een punt zal het uiteindelijk toch ook wel tevreden zijn